Het is een ander voorjaar. Zoals gezegd, vorig jaar stond het vlas al in bloei op de eerste Pinksteren. De voorjaar zegt, starten maar, vertrekken maar, Jules. Krijg je hem op gang, Jules. Krijg je hem op gang. Hij zette aan om te vertrekken, hij duurde alles wat hij kon. Ik ben hier speaker van dienst. Ik praat de wedstrijd aan elkaar. Ik heb dat overgenomen van mijn vader. Het is deze keer de 21ste keer paardentrekwedstrijd in Ede. En mijn vader is daar ooit mee begonnen als speaker. En langzamerhand heb ik het mogen overnemen van hem. Dus een heel mooie klus om te doen. De deelnemers komen in ieder geval uit Nederland en België, de paarden. En dat zijn de sterkste paarden die hier aan de start verschijnen. En het publiek komt ook van heinde en ver. Ik heb ze rijen dik zien staan langs de kant. Dus het evenement trekt ook elk jaar weer heel veel volk op de eerste Pinksteren. Het gaat hier om stappend een slee trekken met gewicht. En dan gaat het erom dat een paard heel veel kracht heeft en heel sterk is. Met warmbloeden of ponies ga je dat niet redden. Vos. Isabel zou we zeggen van kleur. En in één keer op 20 meter zag ik ze een beetje haperen. In één keer ging het niet meer zo lekker. 20 meter in de lijn. Toch een warm applaus voor Queen. 23 meter verder. En daar komt het vierspannetje weer om de slee terug naar de start te trekken. Stella is aan de beurt. Nummer 15. Precies dat wat hij moet doen, dat doet hij. En rustig tempo. Hij zet zich schrap. Nestor, en kijk eens wat een klasse, wat een power. Wat een vermogen. En hij doet wat hij kan. En hij stopt. Zo, Nestor, hij stopt. En vertrokken is de prinses. En met de zware slee brengt ze hem toch eruit. En dat betekent, het is zo goed. Prinses, ze verdient haar eerste plaats. Prinses Just Essence met een buiging van de voerman. Als er dan weer een paard de 25 meter had volbracht, dat iedereen aan het juichen was en aan het meeleven. Dat is ook heel mooi, dat iedereen meeleeft. Dat iedereen meeleeft met de deelnemers en met de paarden. Mooi om te zien. Van de andere kant ook, als dan de voerman zegt het is mooi geweest, ik heb een jong paard, ik wil hem niet overbelasten. Of zelfs in de finale, prinses, of Stella was het, Stella die zwanger is en die binnenkort moet veulenen. Dat de voerman zegt oké, we zijn tweedes, we stoppen ermee. Daar hebben we natuurlijk ook heel veel respect voor. Het is zowel de prestatie van de winnaar, maar ook de voerman die zegt ik stop ermee, het is mooi geweest, ik ga mijn paard niet overbelasten. Dus dat zijn de twee kanten van de wedstrijd, wat allebei heel mooi is. Het is Jules aan de beurt. Jules doet het met veel energie en veel courage. En Luc die weet daar goed te sturen, goed te voeren. Vlot stappend, vlot passen. Ik krijg hier euro's, hè? Mag ik dan de tweede prijs overgeven? Wees er voorzichtig mee. In ieder geval bedankt Luc, ik heb het altijd wel gedaan. En met de tijd die ik erin steek nu, dat ik er toch een beetje voor. Bedankt.